De Frieske bakkers haar drok. 30 april komt dichterbij. Er wordt dag en nacht werken. Bij bakkerij Postuma in Wommels kan men onder tompoezen zien dat tiertje een speciale dag wordt. Hoe dan ook, er is heel te vertellen in mei oranje. Dat is ze, ja. Ja, ben je op een voorgroen. Dus speciaal voor Tizi, no? Hoe is dit? Ja, super. Hartstikke leuk. Nou ja, je hebt het wel. Ze gaan het allemaal over, dus ja, je moet je op inspelen. Op Koninginnedag wordt gewoon bij alles verkocht als het er maar feestelijk uitzocht en oranje is. Ja, u krijgt digitaal altijd een drukproef te zien ter goedkeuring. En u kunt het zelf ook nog aanpassen. Dus mocht u zeggen dat u het wat groter wil bijvoorbeeld of de tekst wil aanpassen, dan kunnen we dat altijd nog even aan de studio doorgeven. Voor de inhuldiging van koning Willem-Alexander is er een grote vraag naar geneemde collectors items. Sammelers van historische prelaria bestellen massaal bij bedrouwen voor relatiegeschenken. Nou, wat dit jaar eigenlijk niet aan te slepen is, dat is bijvoorbeeld de mok waar zowel de koningin als Willem-Alexander op afgebeeld staat. En soms ook nog Maxima. En dat wil men gewoon echt hebben, als voor altijd. Echt een collectors item wat een herinnering is geweest aan de troonswisseling. Intussen ondergeeft de Berenburg van weduwe Joustra in Snits een metamorfose. De smaak bloot hetzelfde, maar verder verhoort het alles. Zelfs de namen. Wij hebben speciaal voor de inhuldiging op 30 april van Willem-Alexander Kroningsburg gemaakt. Berenburg voor 1 dag oranje met in elk flesje een schepje bladgoud. Bladgoud? Ja, heel bijzonder. Kostbaar en bewerkelijk ingrediënt, maar zeer de moeite waard. En drinkbaar? Uiteraard ook drinkbaar, ja, absoluut. Haast 20.000 flesjes van €4 het stuk binnenvult en al verkocht door het hele longen. De bedenker daarvan is tevreden en neemt er alvast een op. Op 30 april, leven de koning. Heerlijk, met bladgoud.